belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In hoger beroep heeft de rechter gisteren Curtly Basilia opnieuw veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf. Hij wordt verantwoordelijk geacht voor het organiseren van de zogenaamde Hato-shooting in 2014. Daarbij werd op luchthaven Hato het vuur geopend op passagiers die vanuit Nederland kwamen. 3 mensen overleden daarbij. In eerste instantie werd Basilia ook al veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf. Vanaf vandaag kunnen 60-plussers zich registreren voor het coronavaccin. Ook zorgverleners komen in aanmerking voor de eerste zending, maar zij worden via de instelling waar zij werken aangemeld. Het vaccinatietraject begint op Curaçao op woensdag 24 februari. Mensen kunnen zich aanmelden op telefoonnummer 9345. Er zijn 2 locaties waar gevaccineerd gaat worden en die zijn allebei bij het oude Ceos ziekenhuis. Ora você trein automaticamente bota em hobby hammer. E se você gosta pão, escorre saber, escorre Isafet. É tem hobby fibra, é tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. Het Pfizer-vaccin dat vanaf volgende week op Curaçao wordt toegediend aan 60-plussers en zorgpersoneel is snel op de markt gekomen, maar gegarandeerd veilig. Dat heeft immunoloog Ashley Duits gisteren tijdens een persconferentie benadrukt. In landen waar het al eerder grote groepen werden gevaccineerd, is gebleken dat het vaccin werkt zonder noemenswaardige gezondheidsrisico's, aldus Duits. Het is opvallend inderdaad dat het vaccin er zo snel is gekomen, maar dat heeft volgens hem alles te maken met het feit dat er veel geld in rondgaat en veel ontwikkelde landen het vaccin graag wilden hebben. Volgens epidemioloog Iralis Jansen is Curaçao goed voorbereid op de vaccinatiecampagne. Die begint zoals bekend aanstaande woensdag 24 februari. Aruba heeft ervoor gekozen om eerder te beginnen. Maar, zo zegt Jansen, elk land moet de snelheid invoeren die het zelf wil. Curaçao is voorbereid, we hebben goed geoefend en vanaf de 24e zal alles op rolletjes lopen, zo verwacht de epidemioloog. Welcome to the Greenhouse Curaçao restaurant. Here at the Greenhouse Curaçao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. In opdracht van de regering van Curaçao wordt een diepgaande analyse uitgevoerd naar de duurtetoeslag. Als deze is afgerond, kan de regering hier een standpunt over innemen. Dat heeft het ministerie van Algemene Zaken gisteren laten weten. Eerder deze week hebben organisaties die opkomen voor de belangen van gepensioneerde ambtenaren aangegeven dat een korting op de duurtetoeslag onaanvaardbaar is. In het zogenaamde landspakket dat Nederland met Curaçao heeft afgesproken eind vorig jaar, wordt die korting op de duurtetoeslag aangegeven. De regering van Aruba, onder leiding van minister-president Evelyn Wever-Kroes, heeft aangegeven dat ze 40 miljoen Arubaanse florijn gaan bezuinigen op de personeelskosten. Aruba heeft het, zoals veel landen in de wereld, lastig door de coronacrisis en er moet bezuinigd worden, aldus Wever-Kroes. Ze gaat de komende tijd verder uitwerken en dan wordt ook bekend wat de gevolgen zijn voor de personeelsleden van de overheid. Het ministerie van Onderwijs op Curaçao heeft samen met Hensley Meulens een akkoord ondertekend voor de ontwikkeling van honkbalveld Sabana Balpark. Meulens doet dat namens de Dutch Antilles Baseball Academy. Op het veld komt onder meer kunstgras te liggen en worden zogenaamde cages en dugouts gebouwd. De overeenkomst heeft een duur van 5 jaar en kan verlengd worden. Op het veld worden kinderen getraind en clinics en seminars georganiseerd. De Dutch Antilles Baseball Academy zal ook nieuw materiaal aanschaffen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal,
vers van de pers.